Een stuk vroeger dan normaal is de wijnoogst in Limburg al begonnen. Zoals in deze wijngaard van domein Holzet. Bij Holzet zijn ze al een week bezig, zelfs al vanaf eind augustus. Nog nooit eerder voorgekomen. Ja, hoe kan het nou dat het zo vroeg is dit jaar? Een hele mooie zomer hebben we gehad. Dus we zijn ontzettend blij met de gezonde druiven die er hangen. En dan halen we ze in dit lekkere weer goed naar binnen. Ja, maar jullie zijn al een week bezig, begonnen zelfs eind augustus. Ja. Ik kan me niet herinneren eerder dat dat ooit is voorgekomen. Nee, klopt. Het is de vroegste oogst ooit. Dus we zijn 28 augustus gestart met pluk. En nu de 7e plukdag bezig. En waar ligt dat dan aan qua natuur en qua zuren, et cetera? In de laatste maand augustus heeft ons heel veel zon gegeven. Dat betekent dat de suikeropbouw vrij snel is gegaan van de druiven. En wij maken natuurlijk mousserende wijn. Dus dat betekent dat we met de juiste suikers en de juiste zuren willen plukken. Vandaar dat wij ook vroeg zijn. En dan hebben we het perfecte suikergehalte om ook een mooie mousserende wijn te maken. Net als onze collega's in de Champagne, die zijn al 10 dagen voor ons zelfs begonnen. Dus, in Frankrijk? Ja, in Frankrijk, ja. Ja. En nu is het zo dat mousserende wijn, die wordt wel eerder geplukt dan de gewone, zeg maar, stille wijn. Ja. Waar ligt dat aan? Dat komt omdat wij plukken met de juiste suikergehaltes en zuurgehaltes. En de mousserende wijn, als je dat proeft, dan proef je ook fijne, elegante zuren. Daarom plukken wij ook juist op die rijpheid. Net rijp zeggen ze eigenlijk, tussen de 70 en de 80 uxelen, ook wel luxe genoemd. Met een mooie zuurgraad en daar plukken wij op. Terwijl je bij stille wijn veel meer kijkt naar de fenolische rijpheid van de druif. En meer gaat plukken op het aroma en de structuur van de druif. Ja. Dus dat is en dat duurt dan wat langer? En dat duurt dan net zo'n 2 weken langer bijvoorbeeld. En hoeveel hopen jullie in totaal dit jaar binnen te halen? Want aanzienlijk meer denk ik dan vorig jaar. Oh, aanzienlijk meer inderdaad. Maar wij hopen nog een hele mooie oogst binnen te halen. We plukken uit 12 hectare en verwachten ongeveer aan 60.000 kilo druiven binnen te krijgen. En hoeveel flessen worden dat dan? Ja, ligt er een beetje aan onze assemblage. Maar ik denk dat wij ruim 50.000 flessen mogen maken dit jaar. Ja. En vorig jaar? 1/5 deel ervan. Ja. Dus dat moet niet te vaak voorkomen. Nee, nee. Hoe lang gaan jullie nog door? Wij zitten vandaag dus op de 7e plukdag en verwachten nog zeker een week door te gaan. Ik denk 10 dagen zijn wij klaar. En dan mogen onze collega's in het Mergeland beginnen aan de stille wijnen. Ja. En kun je wel zeggen nu al, of is het nog te vroeg om te zeggen van het wordt een fantastisch wijnjaar? Het wordt een fantastisch wijnjaar, ja, absoluut.